Hi guys, so today I'm gonna prank my boyfriend when he came out. Sorry Nick, ik kan Engels dus show me wat. When he came out to work, then gaan ik hem prank. So, hij gaat met mij wel zoen. Zoals hij weer komt, weer de boyfriend naar je girl is, de boyfriend wel zoen. So ik ga like say, yo, babe, sal ik gewoon niet. Die bloed is zo. Die bloed is baie so bono. Ek is bang om maar te sê. Ek is bang om maar te sê so. Ja. Ek weet om te sê nie. Want ek het net opgeklim kon lê, 'n bietjie geras. Ek het altyd gedans. Toe. En die bloed is so. En baby weet nie wat om te doen nie. Kos. Ik heb die peti. Alles het nog maar net ik penti. Zo. Ik ga een camera zo zien. Zodat ik wil zien hoe trappen. Dat gaan dan responses, zijn reaction. Op dat om te zien, ik heb nog niet de goede niet. Ik ga zeggen. Kom je met mij praten? But anyways. We gaan niet alles. We gaan ons zien. Over de actie. En ze vinden het op terug willen. Hi. Telefoon. Wat? En je weet. Dat. Wat is dit? Huh? Wat? Pak op je fucking mond. Wat praat ik? Waar heb je gepraat van iets erg? Hier, Nicole. Panikoi, wat zo? Ik zie. Helemaal. Wat ik zie. Ik ben zo'n kap. Zien man, wat gedaan? Wat ben je, babe? Wat van het? De globe. Hele gaten zo. Bloed? Nou, kom leven, weet je nog steeds. Kom op, niet van. En ik wil je maar steren, dan kan je maar altijd doen. Maar met doen. Staan op! Je gaat niet zo leen niet. Je leert heel dag. Leer jou dat Ja. met een gassier, Dat moet je gaan die body leen, je moet bewegen. Je laat mij tarten. Doet zo'n poes. Je moet niet bij het vertrouwen. Als ik ben te Vrouw mijn ma. Nee. Je is gewoon ma. Wat is je zo voelen? Wat voel je zo in bed?